Wat is de planning, Suus? Want ik snap er niets meer van. Ze komt weer binnen met een cadeautje. Ik heb jou wat gekocht. En ik vind het zo leuk. Maar dit is dus een challenge. Het is een opdracht die jij uit moet gaan voeren. En ik ga jou daarbij helpen, want alleen lukt het je niet. Maar... Oh mijn god. Ik durf niks te verklappen. We hebben in ieder geval veel ruimte nodig. En een shot moet echt van top tot teen worden opgenomen. Oh, dat is lastig. Maar goed, ja, kom maar dan. Ja, ik zou zeggen, pak je cadeautje uit. Oh. Hallo allemaal, leuk dat jullie kijken naar een nieuwe video op mijn kanaal. Mijn naam is Peter Nout. En ik ben Suus. En welkom bij een nieuwe video. 2 weken geleden kreeg ik een berichtje. Ik heb zoiets gaafs voor jou gekocht. Zoiets leuks voor een video. En ik wil het je vertellen, maar ik doe het niet. Nou, nu hier sta ik dan. Alsjeblieft. Ik wilde dit gewoon een keer uitproberen. En wie is er nou een beter persoon bij dan Peter om dit te gaan doen? Ik vind het spannend hoor. Weet je het al? Nee. Oh mijn god, wat gaat het zijn? Dat ziet raar uit zo. Wat hè? is dit? Een start-in balloon. Serieus? Ja, die gaat over jouw hele lichaam dadelijk. Hoe verzin je het? Oh mijn god, maar dit moeten we eigenlijk buiten doen. Eigenlijk wel, hè? Oh mijn god, maar hoe gaan we dit, hoe kom ik daarin dan met mijn lichaam? Ja, dat gaat dadelijk vanzelf. Pak maar wat je nodig hebt. Je weet, ja, je bent hier kind aan huis, dus doe je ding. Ja, jij had toch zo'n fijn elektrisch luchtpompje, of niet? Ja, heb ik die teruggebracht naar mijn ouders? Ik weet het niet. Kijk eens in de garage. Nee, voor je jacuzzi op te blazen heb je die. Kijk eens in de garage. Ja. Kom. Ga hem! Met slang zelfs. Dit is echt fijn. Nee, ik weet niet. Die slang die hoort bij de jacuzzi. Kan die daar erop? Nee, inderdaad. Maar niet uit. Zonder slang. Maar kijk, dat is ideaal. Dan kan ik dan langs jouw lichaam duwen. Oh mijn god. Oh, dat wordt fantastisch. Maar dat kan ook met water, of niet? Kan ook met water. Maar weet je wat het nadeel is? Jij hebt koud water uit die tuinslang. Ja, dat is Wat waar. meen je wat dat met jouw zaakje gebeurt hier? Nee, laat dat maar. Oh, ik vind het zo spannend. Nou, Peter. Peter, we gaan beginnen. Ja, ik heb eigenlijk geen flauw idee, maar ik moet beginnen. Hoe kom ik daarin? Ja, ik heb geen idee. Oké, mijn sokken neem ik aan ook. Ja, ik denk dat je gewoon eerst met je voeten erin moet. En dat we hem gewoon steeds verder omhoog moeten trekken. Er moet toch lucht in? Ja, ook ondertussen. Ik vind het zo Ga spannend. jij je lucht eens pakken? Ja. Daar ga ik, hè? Ja. Ik geloof er niet in dat dit gaat lukken. Ik geloof er niet in dat dit gaat Zet lukken. je voet op de grond. Ik geloof er niet. Kom, pas hem erbij. Oh mijn god. Oh, ik vind dit eigenlijk best wel eng hoor. Ja, nee, als het gaat hoger gaat hij niet. Ja, hoe stellen ze zich dit dan voor? Wacht. We moeten de slang. Oh, we zijn 2 gekken hier. Dat lukt ook niet. Hoe moet het? Trek hem. Nee, je trekt hem kapot. Ja, zo. Ja, kom maar. Doe maar. Kijk, hier. Doe hem vullen. Ja? Vullen, ja. Van heet hier? Ja, waar je wilt. Ja. Duw hem tussen mijn benen. Wat niet? We moeten die slang gaan proberen. We gaan even wat materialen erbij pakken. Oh, dat heb je geen handleiding. Nee. Ik had ook eerst YouTube moeten kijken. Ja, het werkt. Het werkt. Wat maakt het ding een kabaal? Ik kan niet meer. En je bent er geen centimeter van. Oh, Ja. wat erg. Kijk, doe nog eens een keer. Ja, nu misschien moet het zo. Als die kapot knalt, hè. Hou hem vast, hè. Hou hem
Oh mijn god. Dit kan toch niet? Dit kan zeker. Hij zit bijna over zijn kont. Jongens, dan gaan we weer verder. Poging 10. Hoe kan dit nou? Ja, en nou moet hij vullen. Nou moet jij dan staan blijven. Ga zitten. Ga zitten. Trekken. Niets kapot trekken, wacht even. Nee, die kan wel wat hebben, G. Trek dan. Ja. Ja. Komt-ie. Oh, mijn schaar bij de handen. Schaar. Maak hem een schaar. Voor als ik stik. Kijk eens. Wacht even. Doe eens eventjes aan. Oh, ik heb kramp. Misschien kan hij maar tot het middel. Oh, wie, ik dacht echt, dat gaat nooit lukken. Geweldig. Oh, dat zit uit! Ik moet de gaten met mijn hoofd stoppen. Ik kom niet meer bij. Oh, dit ziet uit. Dit is gewoon geweldig. Hoe kan... Oh, de pelikaan. Kijk uit, dadelijk ontplof ik. Oh, Oh. het past niet bij mijn hoofd. Ja, dat doe ik kort. Nou, thanks. En nu? Ja, blijf je even zo staan. Nou, dit was de challenge. Bedankt voor het kijken. Hoe voelt het? Ja, lachen. Toen we begonnen met opnemen had ik echt iets van, dit gaat nooit passen. Wat moet je eens zien? Nee, had ik ook niet gedacht. Dit is toch geluk. Ik moet even wat pakken. Wacht je even. Nee, doe normaal. Je gaat mij terugpakken. Mijn god. Ja, ik heb het verdiend voor al die tijd bij jou, ja. Het allemaal eruit. Oh, dat is koud. Heb je geen warm water? Nee. Oh, haal me eruit. Haal me eruit. Oh. Ik kan niet meer, Suus. Doei! Zo, dit is mijn jurk voor de Feed Awards 2020 en van de Social Media Awards, de Best Social Media Awards. Dan komt ze met een mes aan, Abonneer op mijn YouTube kanaal, vergeet vooral niet een duimpje omhoog te doen, een reactie achter te laten, het belletje aan te doen en mijn andere socials te checken. Vaarwel. Waar moet ik steken? Ik weet het niet. Ik durf niet, waar staan je benen? Steek door! Ja! Ik ben gevallen! Oh my god!
water. Nou, het terras heb ik ook weer geboend. Wat vind je van mijn jurk? Ik vind het prachtig. Oh, dit was echt leuk. Werd je op weggeblazen? Ja. Ik schrok zo van het water, hoe koud het was. Ik schrok gewoon. Ik weet niet wat er Het gebeurde. enige wat ik hoorde was, ik ben gevallen. Oh, ik ga eens omhoog komen, want ik ben een beetje nat. Oh, wat was dit leuk. Dat is lachen. Ja. De volgende keer ben jij in de beurt. Ik Ja? wil dat best wel een keer doen. Bedankt voor het kijken naar mijn YouTube kanaal. Vergeet je vooral niet te abonneren. Oh nee, dat heb ik allemaal al gezegd voordat mijn einde in zicht was. Bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer. Suus, was weer gezellig. Ik vond het echt en we heel moeten leuk. weer binnenkort wat opnemen. Ja mensen, we hebben weer wat meer tijd. Dan lukt het allemaal. Doei! Hoi!